Ja, moet hij dan wat achterin zitten eigenlijk? Nee, ja, dat gaat hem niet zo makkelijk in deze auto. Okay. Hij mag voorin, ja. Oké, maar dat is een mond uit. Zeg maar, hoe gaat zo'n schadeformulier invullen met zo'n man? Die is natuurlijk helemaal in de war als hij jou ziet. Oh nee, dat was heel relaxed. Ik heb hem eerder heel erg uitgevoerd. Ja, want hij luisterde. Hij kreeg naar rechts gaan terwijl ik eerst doorging. Dat is, dus ik schrok ook wel een beetje. Dus hij zei dat ik de eerste 13 meter dat je gaat gelden. Dus ik...